Vastelovenskrant onthult. Eerste trouwbeurs in Horst. Het is vandaag 29 januari. Dit is het Peel en Maas Journaal. De Pielhaas heeft de Vastelovenskrant van dit jaar gepresenteerd. Maandagavond werden de eerste 2 exemplaren overhandigd aan de prins en de jeugdprins. Voordat de krant gepresenteerd werd, namen prins Paul en jeugdprins Verte tegen elkaar op in een quiz over de vasteloven in Venray. Prins Paul verloor kansloos van de prins van de Hazekeutel, die alle vragen goed wist te beantwoorden. Dit was natuurlijk doorgestoken kaart, maar het was vooral een koekje van eigen deeg voor de prins, die zelf nogal van vals spelen schijnt te houden. Maar wat gebeurt er eigenlijk als we een kater hebben? Nou, dat is heel makkelijk eigenlijk. De nieren scheiden dan extra vocht. Extra vocht afscheiden. Dus het lichaam zelf heeft minder vocht, dus de hersenen ook. Dus die zijn droger, dus die gaan minder goed bewegen, waardoor ze tegen de schedel aan komen te zitten en je hoofdpijn kan krijgen. Vind je een leuk, Paul? Dit hebben we al die jaren gewicht. We worden hem even terugpakken voor al die jaren valspelen. Na de quiz was het aan Gerry Peters om de eerste 2 exemplaren van de Vastelovenskrant uit te reiken aan de prinsen. Dan gaan we naar de krant uitdelen en dan kunnen jullie allemaal gewoon bekijken wat er allemaal inhoudelijk. 3, 2, 1, hey! Naast de uitreiking van de krant werden de gouden verenigingsmedailles uitgereikt aan John Jansen en Milton Kadus. Frank Aert kreeg dus deze nieuwe verenigingsonderscheiding. Ook werd het Hultere Pulleke uitgereikt, dit jaar aan Pascal Arts. Deze onderscheiding gaat naar de persoon die het afgelopen jaar de grootste blunder heeft gemaakt. Pascal Arts! Yeah! Ik had dus afgelopen jaar in de bul die getekend wordt door de burgemeester, door de voorzitter van de Pielhaas en door de leden van de wethouders en de gemeentesecretaris. Klein foutje gemaakt door één naam van de adjudanten van het jaar van tevoren neer te zetten. En die zijn handgekalligrafeerd, dus zo gemakkelijk is dat niet om dat te repareren. Dan verdien je hem eigenlijk wel. Ja. Ondanks het feit dat het Hultere Pulleke niet direct een positieve prijs is Pascal blij met de verkiezing. Ja, daar ben ik super trots op wat ik net al zei. Dat is eigenlijk een unicum als je dan ook al gaat bekijken dat... ik ben dan adjudant geweest van Prins Joris in 2013. En zowel Edgar Lene, adjudant 1 en Pascal Arts, adjudant 2, allebei het Pulleke hebben gekregen. Ja, dat is natuurlijk een unicum in Venray. En ik ben er gewoon super trots op. Ja, ik ben blij dat ik hem mag dragen. Ik denk dat hij voorlopig nog even in de kast blijft staan, maar er komt zeker wel een dag dat ik hem met carnaval ga dragen. Dat is absoluut. En dezelfde avond werd Pascal nog een keer in het zonnetje gezet. Want Mark van Els, Joris van der Velde en Pascal Arts werden onderscheiden met de SLV-medaille voor hun inzet voor de Vastelovend in Venray. Afgelopen zondag vond het trouwevent in Parkhotel Horst plaats. Zo'n 70 koppels bekeken de nieuwste trends en de mogelijkheden in de trouwwereld. Het was de eerste editie van de trouwbeurs en het is ook voor het eerst dat er in de regio een evenement als dit georganiseerd wordt. André Tonen van Jeco en ik hebben de stoute schoenen aangetrokken. We hebben gezegd van volgens mij is er in deze regio nog niet echt een initiatief wat wij willen doen. En we hebben gezegd wij gaan met z'n tweeën aan de gang en een leuk event organiseren. Geen grote beurs, maar meer kleinschalig, maar veel meer aandacht voor tips en informatie naar de mensen die gaan trouwen. Dus vandaar het idee is geboren om in het mooie Parkhotel dit te organiseren. De beurs is kleinschalig en de meeste standhouders komen dan ook uit de buurt. De standhouders zitten er wel wat verder weg. Omdat als jij een video wilt, of die meneer of mevrouw die video maakt net zo goed uit Nijmegen kan komen.
Er zijn ook wat standhouders die komen uit Venlo en wat verder weg. Maar de meeste zijn wel van dichtbij, ja. Het publiek kan alles voor een perfecte trouwdag vinden, maar is trouwen eigenlijk nog wel hip? Het is zeker hip om tegenwoordig te trouwen. Het trouwen komt helemaal terug. Ze hebben een eigen invulling hoe ze het willen. Juist groots aanpakken en romantisch of juist mooi onder de boom thuis in de tuin. Anno 2016 kan bijna alles. Het is minder als vroeger, dat moet ik wel zeggen. De bruiloften waren vroeger ook anders. Maar ik zie toch wel weer wat aantrekkingskracht. Ik denk dat de consument weer wat meer geld uit te geven heeft. En dat daar dan ook... dat ook voor de jeugd geldt die nog willen gaan trouwen. Ja. Als ik de cijfers bekijk, Centraal Planbureau of van het Bureau van de Statistiek hebben allemaal cijfers. Dan zie je natuurlijk wel dat vanaf 1970 er heel veel mensen trouwden en inmiddels veel minder. Maar je ziet nu sinds 2 jaar dat het aantal huwelijken weer stijgt. Het mooie is dat mensen nu echt komen met foto's die ze verzamelen via Pinterest. En dat we op die manier al echt een beeld krijgen met wat de bruid wil. Het leuke vind ik dat mensen het zo persoonlijk maken. Mensen zijn getrouwd geweest of hebben al lang samengewoond, hebben kindjes. Hebben de bruidskindjes al klaar, dus dat is wel helemaal leuk. Dus we mogen vaak ook naast het bruidsboeket een mooi jonkersstafje erbij maken. Of een tweede bruidsboeketje voor de dochter. En dat maakt het feestje alleen maar groter. En dat het aantal trouwerijen toeneemt is ook te zien aan de opkomst bij de beurs. We merken, mensen betalen €10 om binnen te komen en ook om deel te nemen aan de quiz. Mensen zijn echt geïnteresseerd. En dat is wel mooi van deze beurs. Geïnteresseerde mensen die kun je allemaal wat vertellen. Die zijn op dat moment echt bezig met de informatie die wij willen geven, zeker. Ja. De winnaars van de quiz kregen een complete bruiloft, verzorgd door de standhouders, ter waarde van €12.000. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Morgenavond om 7, 9 en 11 uur kunt u kijken naar de documentaire 2 levens in 1 hart van Marijn Poels. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht gaat het licht regenen. Het waait krachtig. Overdag zal de temperatuur stijgen naar 9 graden en blijft het regenen. In de avond klaart het op. Ook zondag is het regenachtig en wordt het circa 10 graden. Ik wens u een heel fijn weekend en tot de volgende keer.